Een omgewaaide wilg en een omgevallen boom op een huis op de Hoefslag waren aanleiding voor de gemeente om de Boomfeestdag dit jaar in Oostrum te organiseren. Wethouder Aik Busser startte samen met Joof Thebe en Gerrit Linders vanmorgen met het planten van een nieuwe wilg. De boom die bij de watermolen stond, die is omgewaaid met de storm. En ja, we hebben een hele andere planttechniek. Ze maken een heel groot gat van 3 meter bij 1 meter diep. En daar komt hele nieuwe grond in, die ook goed is, waar voeding in zit. En daar pas wordt de boom ingezet, zodat die ook heel goed kan wortelen. De kinderen van de groep 5 van de Meulenbeek hebben in de klas al het een en ander voorbereid. Dingen ingevuld die in een koker zitten, die zit onder de grond bij de boom, bij de watermolen is die gedaan. En dat vonden de kinderen heel leuk, want ze zeiden als die dan weer een keer omgaat, dan vinden ze onze koker en dan weten ze wie wij waren en hoe lang het geleden is. Op de Hoefslag werd door alle leerlingen hard gewerkt met spade en zand om de inmiddels geplante bomen stevig in de grond te zetten. Vervolgens werden de plantsoenen van kleur voorzien door nieuwe struikjes. Het is inderdaad sowieso altijd een bijzondere dag voor de kinderen, maar ook voor, eigenlijk ook voor de gemeente om weer wat groen en dat bekend te maken bij de kinderen natuurlijk. Wat leert u allemaal weg aan de kinderen op de school? Nou, ik geef altijd een gastles op de school die meedoet met de Boomfeestdag en ja, trouwens nog een paar andere scholen ook. En dan beginnen we altijd met gewoon van wat is een boom, waarom planten wij een boom, hoe ontstaat een boom, van een zaadje tot een eikel tot een noot. Wat kun je met een boom, wat kun je proeven, horen, zien, ruiken. En dan waarom planten wij bomen en dan vertel ik ook waarom een keer een boom weg moet. Laat ik ook aan de kinderen zien. Dus eigenlijk de hele geschiedenis van een boom, van zaadje tot je een keer weg moet. Wat is voor u belangrijk om deze Bomenfeestdag mee te maken? Nou, het belangrijkste vind ik gewoon het bijbrengen van wat natuur aan de jeugd. Van waarom is de natuur heel belangrijk en of dat dan een boom is of wat beplanting. Het is gewoon belangrijk dat kinderen ook om leren gaan met natuur. Want als er geen natuur is, dan zijn wij er straks ook niet meer. Dat de natuur belangrijk is, heeft Gerrit goed duidelijk kunnen maken tijdens zijn gastles. Hoe je boom moet planten en dat je niet met de schep de boom moet aanraken, want dan is de boom al meteen beschadigd. Nou, omdat het ook goed is voor de natuur en om eventjes buiten te zijn. En dan, ja, door de bomen komt er ook meer zuurstof. Ja, ze hebben zuurstof voor je en ik vind het ook heel mooi dus. Het is wel heel speciaal dat het vandaag in jullie dorp gebeurt. Hè? Weet je ook waarom dat eigenlijk bij jullie vandaag gebeurt? Omdat er ook een paar bomen omgewaaid waren. En daardoor was het een beetje dat wij de bomen mochten planten. Omdat er een boom is omgevallen en daar gaan we dan nou voor planten. Maar ik zie hier heel veel bomen staan. Hoe komt dat dan? Omdat er hier ook een boom is omgevallen en die is groot en dan moeten er dan heel veel bomen voor terug. En ik hoorde ook iets dat die boom was omgevallen omdat de ondergrond niet helemaal goed was? Ja. Wat was er aan de hand dan? Ze wisten toen nog niet hoe ze moesten planten. Waarom zijn jullie vandaag hier met z'n allen zo hard aan het werk? Omdat we willen dat de natuur beter wordt en mooier en omdat het boomplantdag is. Hele mooie dag. En waarom doen jullie dat speciaal in deze straat? Omdat hier bomen waren weggekapt, want de wortels die waren niet zo goed. En de bomen waren wel een beetje oud, dus toen dachten we, dan gaan we nieuwe bomen planten. Okay. En ik heb gehoord dat jullie vanmorgen nog een andere boom hebben geplant. Kun je daar wat over vertellen? Ja, die boom was omgewaaid met een hele harde storm een jaartje geleden. En dat was een beetje de baasboom, want die was heel bijzonder. Dus toen dachten wij, die gaan we opnieuw planten. Ieder jaar wordt door de gemeente bekeken waar het nodig is om bomen te planten. Zij proberen steeds een andere school in de gemeente te benaderen om deel te nemen.